Bij een incident met een Belgische F-section op de vleerbasis in Ljouwert zijn 2 mensen verwonnen rekken. De F-section rekken in de problemen bij het opstarten en is daarna een gebouw inrieden. Het ongeluk is naar alle gedachten veroorzaken doordat het tastel uit hem zelfs snel iets begon te moitsen. Die piloot kreeg de F-section net onder controle en had hem bij de shitstoel in veiligheid gebracht. Een oorlid van de crew waar het een stukje mooi sleept en rekken echt licht verwonnen. De Belgische vlieger is gewond aan zijn been. En de crewchief die heeft, zover ik weet, lichte verwondingen. Maar dat horen we later. Ze zijn nu in het ziekenhuis. En we horen later hoe het precies met ze gaat. De F-section en het gebouw dat er inrieden is, weer zwiers kan rekken. Omdat het de laatste dag is dat er op de vleerbasis maar de F-section vloeien wordt, wie het smoordrok op een spottersbult. Ik zag veel lawaai en toen keek ik naar links. Toen zag ik de F-16 over het platform rollen. En een seconde later zie ik een vlam eigenlijk uit de F-16 komen. Waarschijnlijk van de schietstoel. En we zien de schietstoel de lucht in gaan. Die zien we wel goed ontplooien boven de mast die daar ook in de verte te zien is. En veel rook ook. Iedereen was eigenlijk best wel geschrokken. Dus het was wel dat je dacht van, ja, wat moeten we nu? De Onderzoeksraad voor Veiligheid onderzoekt het incident op de vleerbasis verder. En bij de vleerbasis in Ljouwert zit Hajo Bootsma. Ja, Hajo, hoe kan het nou gebeuren dat een tastel uit hem zelfs op hol slacht? Ja, dat is nog een hele goede vraag. En dat moet ik blikken uit het onderzoek dat aanstaan uitgevoerd wordt. Het kan gebeuren. Het klinkt misschien heel gek. Maar ja, als het tastel op dat podium zit, werd ze gewoon waar staan van de nacht en je start hem op, dan is zo'n situatie mogelijk. Het is ook iets dat ze op trainen, dat dus in de simulatie naspelen worden kan. Het is krek iets waar al die vleerlingen zich wel op traind hebben, dat het dus gebeuren kan. Maar ja, zoiets gaat echt heel snel. Je moet denken aan een tijdsbestek van echt een aantal seconden. Ja, en wat kun je nou zeggen hoe de mensen die het verwoenen rekken binnen? Nou, het gaat om mensen met een heel soort ondervinding. De vleerder die eruit sprong is, dat is een instructeur. Het is een Belgische instructeur. Hij is hier voor de wapeninstructeursopleiding. Nou, dat betekent dus dat je een heel soort vleernoorden hebt en echt wel weten wat je doet. Ja, de crewchief, dat is een beetje de mechanieker. Ja, die zit voor het onderhoud van het vleertuig. Ja, nou hier duurt een hele feestelijke dag weer de matten op de vleerbasis. Dat erin dus nou volstaan oors. Binnen alle festiviteiten na dit incident eigenlijk krast? Ja, alles is voor eerst krast. Ze vinden het eigenlijk geen pas om op een dag als dit dus gebeurt, een vleerder eruit springt, dat je dan net een feestje vieren kan voor het vertrek van de laatste echte Ljouwerter F-section. Nou ja, voor de commandant Henk Doorten wie dan ik een beetje een dag met 2 gezichten. Ja, gemengd gevoel. Dit hoort natuurlijk bij het opereren. Daar vinden incidenten plaats. Dit is één van die incidenten. Het had inderdaad een mooie dag moeten worden dat de F-16's vandaag van Leeuwarden naar Volkel zouden worden gevlogen, de Leeuwarden F-16's. Maar goed, hier was ook gaande de wapeninstructeursopleiding. En daar zijn ook gasten uit België. En met één van die F-16's is vandaag een incident gebeurd. Dat is part of business. Ja, ik kwam hier zeker met een heel ander doel om de 3-2 F-16's uit te zwaaien. En helaas is dat nog niet gebeurd. En of dat vandaag nog gaat gebeuren, dat is ook nog de vraag. Ja, dat is de vraag, want Hajo, enig idee wanneer de weer vloeien worden kan op vleerbasis Ljouwert? Nou, de vleertuigen die belutsen binnen bij die wapeninstructeursopleiding, die blijven deze week nog ondergroen. Die vleeren pas stak om weken weer. Morgen zit er wel een lokaal programma, vliegen weer mooi, de Ljouwerter F-35's.